We beginnen met een bericht over een video met valse informatie. Er gaat een video rond op sociale media waarin onder meer mijn persoon een rol speelt, maar het is allemaal vals gedaan. Het is AI, het is dus niet waar. Kijk naar een fragment. Breaking news. The well-known politician and public figure of Curaçao, Ana Maria Pauleta, presents a revolutionary automatic investment platform for the residents of our island. While traditional banks continue to offer minimal interest rates and charge high fees, hundreds of Curaçao residents are already receiving stable income every day. U ziet hier een bewerking van een programma van Access Journaal. Ik zeg dingen in het Engels die ik nooit gezegd heb en nooit zal zeggen. En het maakt onderdeel van een video waarbij meerdere personen aan het woord worden gelaten. Maar het is zeer schadelijk omdat daarmee de indruk wordt gewekt dat ik die dingen daadwerkelijk gezegd heb. Het is dus fake nieuws en het is ook nog kwaadaardig extra benadrukt dat het op geen enkele manier hiermee akkoord kan gaan en vindt het zeer kwalijk dat op deze wijze beelden van de extra worden misbruikt.